zij binnen er weer. De moezen. Nou binnen dit moezen uit 2015. Samen gaat het nou nog net. Maar er binnen duidelijk meer zoals. Daarom geldt er nou een code oranje. Code oranje houdt in dat wij de boeren vegen om waakzaam te wezen. Om hen hinder te zien in het land hoe dat erheen leidt. En dat de moezen echt bij hun actief winnen. De gebieden dat het treien misgong binnen nou echt weer populair bij het Lietse spul. Maar met één wichtig verschil, Samales doet hij het, gaat het nog net. Wij denken dat dat wat mooi valt. We zorgen hier we krijgen wat signaal, maar daar staat dat de lied niet dat de hele gebieden helemaal zwart zijn. Dat verwachten we nooit net. Maar het constateert hem in een bepaalde plek. En dan denken die moezen gaan dan in de hege gedeelten en dan vallen ze natuurlijk ook meer op. Dat de moezen zo heeg zitten, komt toch het wierte laan. En wat de beestjes helpt is het hege gas dat teruggroeien koer, toch het warme waar. Zo bleven zij uit zicht van moezeiters. Skiep binnen nou zuiver oeral welkom om te wijzen, omdat zij het hege gas voor het fretten. Maar ik gwossen fretten gas.